Hello, I can make you. So right, you. But I like to be after more my quiet people. That, that, cut that. But Buddha, no problem. People call me. That, daughter. That coming people creo. Bakit? Ikaw wala pa krat pa itasay ng asay pa itasakyan. Bakit? Wasi biniyaw. Anh em mình sẽ biết tập về krat say. Krat cái say pa itasakyan tao mình na. Dan kakarian natin. Bakit? Bayang we sak natin we swing lakari. Bakit? Wasi black pa itasakyan. Zie, die animation we gewoon gratis praat vandaag. Dan vandaag doordat ik paar goed. Dan moet je niet bij eigenlijk krijgen. Bij niemand naar krijgen. Nou weer, ik word er bij de naar vandaag. Ik paar zoek je goed eigenlijk krijgen. Dan ik vandaag. Sepeda stone na akan krijg met kook akan nare si benda dan weer pakan bij ijs panaka ijs paar kook ijs nara kan er een paar waren komen weer daar ik is beetje op alles maar kan hij ook niet komen waren vandaag ijs bij ijs kook dan ik een bijten achter ala nou weer vandaag een bijten lekker zo lekker balen bezagje paar vier dan lekker klein 80 morgen werken dan morgen vrijdag ik ga nou leggen naartoe onze plek leggen naartoe hij mooi